Jesus einst gekreuzigt wird, da hat sich Gott mir offenbart. Er gab sein Blut auf Golgatha. Ich fand mein Heil und Leben da. O Golgatha, du Trauerort, wo Jesus einst sein Blut vergoss. O Golgatha, du Freudenort, wo mir des Heiles Quelle floss. God morgen alle. Vandaag is april de 4, 2026, klok 10 mars. Het is John Peters hier met je dankens wie God is woord. De rest is zin om tweschen stelle Freitag en Ostern. En we worden ons wel maar vervieren über dort. Im Todesschmerz mein Herz erbleicht. Es ist vollbracht, o bitterer Schrei, der Vorhang riss. Het lijkt als een Beispiel, hoeveel den Dag passiert. Donderdag zoals dat hij im Garten ringen met Schweitroen, Blutschweit. En vroeg gaat het niet een andere weg weer. En gisteren werd gekwält, verpitcht, gekwält. Hij moest zelfs in een kriets draaien, en hangt om kriets. En starf dan zo wie klok 3 uur middag. En dan werd hij een graf neergelegd. En werd begroefd. Dus een gewone mens wat gestorven is. Hij weer dood. Er zijn leren wat erom gaan dat hij weer bloos beschwint. En dat doordat hij zich opgestaan, laat dat huis gekomen. Dus geen weg. Nu de kwälerie wat aan gedaan worden, al die bloed wat hij wordt verloren had, dat bloed wat vergoten wordt voor mij en die, wat hij damals wordt beschwimd zijn. Dus Jezus wie einfach gestorben. Hij weer dood. De schrijft er ganz bekrachtigen, dat hij is van dood opgestaan. En zo dat we hier ganz veilig onleven. En zo dit is de zinnend tussen Stille Freitag en Ostersonntag. Entschuldige. Stille Freitag is een tijd van nadenken, sogar van treuren. En nadenken wat het je kost heeft met te lezen. Ostersonntag is een tijd van jachsen, van vrijen, van kleren, van toekomst. En ons vrijen voor dat wat Jezus van ze doen hebben, dat hij niet een graf gebleven is, maar hij is opgestaan. Wat is met den zin und dit versen, niet zin darüber, met den zin und für die Juden, für die Israeliten wird es ein Sabbat. Was ist mit diesen Stellen Sonntag, was ist mit diesen Stellen Sinn und, garantiert wir sagen Sonntag, was ist mit diesen Stellen Sinn und, wo Jesus gestorben ist? Die weiß nicht nur, wo der Heiz von die Maria Bess, die Mama, oder die andere Frühs, oder die 12 Jünger, die werden gleich was 11. Die lesen Furcht, die lesen Angst, worden sie mir das nächste gerieten, mir anbringt. Was ist diesen Sinn und, wann es so still ist, wann es so traurig ist, wann der Mut ganz versunken ist? Well, dann ist die Denken halten, dass Gott ist noch einmal Licht. Die Schrift sagt, dass Gott hat dich fürs Licht gemerkt, aber er ist Licht. Das sagt sogar in 1. Johannes, dass in ihm ist keine Düsternis. Für Gott muss die Düsternis fliehen. Jesus sagt, er wird das Licht von der Welt. Und so, Licht hat immer gewonnen. Licht hat immer die Düsternis weggetrieben. Das kann in der Stube ganz dunkel sein. Der ist eine Switch merken, dann ist die Düsternis weg. Licht hat gewonnen. Meine Freunde, Licht wird immer gewonnen. Das zeigt in Johannes 1, dass das Licht kann man in Düsternis nennen. Wer wird das Licht? Jesus Christus. Wer wurde Wort wie die Düsternis? Das wird diese Welt. Diese Welt ist voll Düsternis. Diese Welt ist voll Sinn. Die ist voll Wut. Der ist weit von perfekt. Der ist gefallen. Die Welt, die wird mal perfekt. Die wird mal vollkommen in den Garten Eden. Die wird keine Sinn. Die wird bloß Gemeinschaft mit Gott. Die wird keine Krankheit. Die wird kein Meidet. Die wird kein Striden. Adam und einfach leben und Himmel auf Erde.
Maar dat wordt verdorven door ongehoorzaam, dat wordt verdorven door zin, en dan komt de duisternis in de wereld neer. Waar Johannes 1 sagt, dat het licht komt in de wereld neer, en de duisternis kan dat niet begrijpen. En dan sagt dat de duisternis bracht het licht aan. Dat is wat gisteren passiert stelde Freitag. We moeten meer van de duisternis vertellen. De duisternis kwam in de wereld neer, nu die het Adam en Eva zin niet hadden. Gleich lang nu dem fangen ze aan te lijden. Dingen fangen aan weiter te doen. Krankheid kwam aan. Ze waren vielleicht geworden zijn, het nu freiten Tieren freiten Tieren ab. En nicht te lang nu dem, mir kein sehen, Abel dood, bracht hem aan, so die weer duisternis in de wereld meegekomen. En dan wordt het zo duister, dat 2000 jaar later, wie de wereld zoveel zin, zoveel hoort en zoveel creatieve weg te zingen. En wat iemand meint is, dat is het Engelse woord creative. Denk mal aan, ik ben 54 jaar oud. De wereld heeft in mijn 54 jaar verschillende wegen geleerd te zingen. Den mijn levenstijd, als TV veel wieder gekomen, de internet als gekomen, wifi, de phones, ich habe een kleine jongen meer hadden gleich dat all the information in onze heen. Dus goed en dus slecht. Maar de mensen die vingen verschillende wegen te zingen. Nu denk mal aan, wanneer ze 2000 jaar tijd hebben. Wat van de zin wir in de wereld, wenn dat zegt dat God, dat Leid, dat hij mensen gemerkt had. De wereld is zo duister, hij moest de vertilgen met een zinvloed. En bloos 8 Säulen worden geraad. De arche, dat is een beeld van Jezus Christus, en de arche, dat weer steht van zekerheid. De arche, dat weer steht van erlezing. En komt God op fresh aan, met 8 Säulen, en boven wie de wereld waren vol mensen, niet zo? God zegt immer weiter, hij had te Adam en Eva so gezegd, du wordt een heiland komen, van Eva Nachkommenschaft. En waarom zegt hij Eva Nachkommenschaft? Wegen de Schrift sagt, de zin komt durch den Vater. De zin hier naartoe. En nu komt het durch Maria, wat niet een man weer. En durch den Heiligen Jesus Vater, die wir hier een volkomen mens. Je moet er later meer van reden. Dat kunnen we ons leer zijn. Maar God verspricht Eva, dat die Nachkommenschaft wordt de wereld raden. En die wordt de slang op de kappen afstoppen. Hij zegt te Abraham, durch die volk wordt de ganze wereld gezegend worden. Die wordt een kind hebben. En dan durch dort wordt die mijn Nachkommenschaft haben, is de zoon of meer. En een dag wordt durch dort wordt de heiland komen. De heiland kwam durch de Juden, durch de Israëlieten. Hij zei te Moses, en Moses zei te het volk, er komt een noem, dat wordt een profeet zijn. En die wordt veel volkomen zijn als ik. Die wordt ganz volkomen. En zo de hoopning weer immer door. Jo, in deze duistere wereld, het licht wordt komen. Dan zegt hij, als Jezus hier getauft weer en manch Israël leeft en weer en leert en deed, dat zegt hij dat het licht weer komt. Dat weer een volkomenheid van het Oude Testamentliche waarzijung, de profetijung, dat er wordt een licht komen en manche stormen en die wordt zijn licht aanlaten. En je ziet, kijk dus, Jezus zegt later, hij is het licht van de wereld. Zo deze zin tweschen stelle Freitag en Oosteren Zondag is een duistere tijd, een treue tijd, een tijd om nadenken, wo is God wanneer het slag gaat? Wo is de hoopning? Wo is dat licht? Bij mijn vriend, wanneer het duister schijnt te zijn, wanneer God zo spät dat weer duister, God weer een arbeid. Jezus moest den ganzen dag doodleiden, zodat zondag kan komen. En zondag is een tijd van vrijheid, van hoopning. So wanneer die in zo'n tijd best, en die juist is in een tijd waar het niet duister spät, spät is gleich veel hoopning. Hold on met den geloven wat nog haast, wegen zondag komt. We komt een betere tijd, mijn vrienden. Lehn die an Gott. Sei zu Gott, kan nicht verstehen, was ich hier recht tue. Mir ist es nicht deutlich, aber ich weiß, wer du bist. Ich weiß, du bist Gott. Ich weiß, du bist gut. Ich weiß, du hast eine Life für mich. Und ich will mich an die halten. Kijk dan wat het gaat, diesen Sinn und, wanneer het alle duister spät te zijn, niet zo. Wanneer je zo stil wordt, dan bereid je zelfs. God is God. God is mijn Vader. Hij wordt mij durchführen. En zo, ik wil met deze gedanken sluiten, wat ik gisteren had. Mijn vrouw te God weer, waarom moest Jezus zo lijden? Aan stelle Freitag.
Warum kann Jesus nicht bloß vielleicht in den Garten sterben, wie er gestorben für den Sinn? Warum den so quälen? Warum den so verpitchen? Warum seine Hüte so rieten? Warum so viel Blut verlieren? Warum so spatern? Christine sehen nicht bloß Leute, wo sterben, dass er für den Sinn gestorben wird. Und dat is van de hele juiste mir reed. En dan voet had ik mijn boek, wo ik mijn devotions habe, wo ik lezen doe für den Tag. En dan doet weer de antwoord, bijna 15 Minuten. En die antwoord die wies naar Hebräer 12, wo het zegt dat wir sollen uns üben auf Jesus holen, der Anfang und der Vollender von uns glauben. Dann sagt er, das Jesus wird wieder Kreuz vorbei kicken deed. Und danach der schon nicht verachten deed. Was meint er, der schon nicht verachten deed? En je sagen, sagt, hij hield het niet voor je ding. Hij wil de schoon ook dichtdoen. Hij wil de kwillerie dichtdoen. Wie weten dat hij deed het vrijwillig. De mensen würden dat niet gaan kunnen doen, want God het niet gaat toelaten. Nee. Ze reden hier God zelfs aanbrengen. En dan zegt hij toen in Hebräer wieder, nu kan hij metvallen met eigen die, met mij en die erlieden. Ik nu leven nog maar het jetzt schwaar, en dat ook. Het leven is schwaar. Dus Trennung, dus weidel, dus Scham, dus Sinn. En nu zegt Jezus te ons, ik ben veel meer durchgegaan als du. Ik heb het alle opgenomen. De kwillerie, de pitcherie, het bloed verlieren, de weidel, de Scham. Ik ben het alle durch, nu kan ik dien vriend zijn. En de Hebräer zegt sogar, nu kan ik dien broeder zijn, zegt Jezus. En hoeveel weet is het niet, wanneer du een broeder is, wat hem kent, wat hem verstaat en wat met hem gaat. Dat is het beeld wat we hebben van Jezus. Als een broeder wat er verop gegaan is, en heeft de weg klaar gemerkt en wij hoeven gemerkt te rijden, die wil sterven met hem opgaan. Dat is waarom Jezus zo lijden moest en niet bloos sterven. En hij kijkt dat voorbij en hij kijkt naar de herrlijkheid wat nodig krijgt wordt zijn. En zegt Hebräer, nu is hij bij de rechterhand Gottes en is erhöht worden en is opgehoben worden. So, wanneer we met leiden wie der schwere tijden gaan, dat leef ik. Aber nicht so schwer als hij deed. Nu kan hij ons helpen, hij kan ons trösten, hij kan met ons zijn en hij is sogar ons ältester broeder. So, diesen Sinn und da denken, Jezus wir am Grab, hij wie gestorben, über die Sinn auch die Camp, meine Freunde. 12:50, kan je het zeggen. Wo Jesus einst gekreuzigt wird, da hat sich Gott mir offenbart.